Maaskantje. Je woont van alles. Ik kom wel even in de... Goedemiddag. Hallo. Mogen wij u... Hallo. Ja, sorry. Hi, ik ben Bas. Hi, Gerrit Kenter. Ger. Ja, ja. Oh, we kunnen volgens mij ook gewoon plaat praten, of niet? Jo, dat kan goed, joh. Ger, kent ze het programma toevallig onderweg bij alleen? Nee. Nee? Nee. We reden hier langs Mhm. en we maken een programma dat gaat over toevallige ontmoetingen. En die ontstaan op het moment dat wij ergens iets zien waarvan we denken van, dat is interessant. Mhm. Las Nubes. De wolken. De wat? De wolken. De wolken. Ja. Oké. En waarom hangt dat bij dit boven de deur? Dat zijn dingen van mijn vrouw, die zorgt dat we moesten gauw weg goed, of gauw, dat de buurt waar we woonden, dat het ging een beetje bergaf en ik denk de jongste, de oudste was 3 jaar, 4 was op komst en ja, er waren wat dingetjes gebeurd op het voerpleintje door en not a good environment for our children to grow up in. En ja, gauw kijken in een krantje toen ik dit had ze nog de woonkrant, ja, de huiskrant, dacht ik dat het heet, van de woningbouwvereniging. Ja. En hadden we een dingen. Het is dan dingen ingevuld, waar het geld kijken wat dan. En ingevuld op De internetsite? Ja, net wat van het papier toen. Oh. De formulier ingevuld. Formulier ingevuld. Opgestuurd. En, ja, opgestuurd en of ingelicht of zo. En ja, vervolgens. Die waren de tweede of de derde op de release geloof ik. En dan had ze zo aangemeld, waarom weet ik niet meer. De tweede die had zich aangemeld door dingetjes bij met de was met de dingen, ja dat dat het er weinig overtreden met geld of zo, weet ik allemaal. En Toen stond geen er ene stonden we, er waren weer de volgende in de rie, dus en we kwamen kijken en de vloer hoefde niet, zoveel hoefde niet, tenminste gelukkig nog niet vervangen te worden. En nog een kliklaminaat en dan onder en boven. En dat was dit huis? Was dit, ja. Oké. En ja, toch meestal de grootste kosten de vloer, dus Ja. en voor de rest waren het gewoon. En wie lang is dat geleden? We zitten nu 23 jaar. De jongste is nu 24. Dus dat is een pak een beetje 4 jaar geleden bijna. Oké. En door hem het En toen wordt hij in de wolken. Wie we dat zo gaan, naar aanleiding van de film A Walk in the Clouds. Ik ben het net mee gebroken. Geen idee, maar wat? Vanwege de filmrechten, naamrechten dat is wel. Oh. Filmrechten. Ken je hem? A Walk in the Clouds, met Keanu Reeves. Die ken ik wel. Google maar even, Keanu Reeves, A Walk in the Clouds. Een hele mooie film. Ik heb een beetje reclame maken voor de film misschien. Maar ja. Hij komt uit de oorlog, net na de Tweede Wereldoorlog, standaard geval, vlak voor verzenden, vlak voor uitzending leren kennen, een dag later getrouwd en de volgende dag shipped afwaarts naar Europa. Ja. En maar hij was constant schrijven en
zogenaamd deze allemaal maar dus mee. En gaandeweg over elkaar en net dat ik dan anders, ik aan toe en heel veel chocolaatjes gaan verkopen, wat eigenlijk niet zo zin in had, maar goed. Zien we altijd zo geregeld en in de trein leert er iemand kennen die zanger is van Europrofessor. En hoe zit ik te vertellen en nou weet je wat, ja, ik ben nu erg gelukkig en de Wiengades van LA, toen de Wijngades en Los Angeles, rondom Los Angeles ergens. Ja? En ja, dan weet je wat, regel het wel, ik heb hier een wacht chocolaatje en dan zo'n chocolaatje, wikkeltje, luxe chocolaatjes allemaal. Zo'n dingen ringen, daar ben je getrouwd en 4 dagen later ben ik weg, weet je wel. En met dat, wat de andere ook weer, als een alle wedstrijden weer afstaat. Dat is de professor. Nee, dat was gewoon de opa van het zo. meisje en vader was helemaal, dat wist ik gewoon niet en ik kan dat. En op een gegeven moment, hij wil nog steeds nog vertrekken, maar dan komt hij ziet, zijn opa ziet weer en dan, kom eens even weer poort uit zo. Moet weer een chocolaatje gewoon weer en onder genot van een glaasje wiener port. En zo weet het dan, ze groeien steeds meer naar elkaar toe en op het moment dat hij dus weer vertrekken, de opa weer, dat is dus de grappige dingen dus. Op een gegeven moment tijdens de oogst Van de droeven. op een gegeven moment sleept de vlam erin en het wordt dan met ouderwetse manier vaten met papier hout en zo. Moeten die waar er plotseling een vorst opgekomen en dat is allemaal ontdooid weer natuurlijk dat de droeven allemaal en toch wel een alarmbom of zo, had een ding of zoiets en die ganse Wiengade ging er allemaal op en op een gegeven moment, ja, er is er nog één boom die dan ook in principe aangetast is geworden door de brandende roet. Hij trekt een borst door de roet, Keanu Reeves en gaat ermee naar de vader toe. En gaat het nog, ik kan er nog wat redden, weet je wel. Dat je ziet van de zusje, ja, dat is nog goed aan binnen en ja, las nu eens lips, weet je wel. En zo ons steeds zien. Vervolgens ook een connectie met de Las Nubes, de Wijngade. En ja, en ze trouwen en alles. Dus de film is de inspiratie geweest voor. Voor die naam. Dus je ziet echt. Die vrouw waren in de wolken, dus ook zo. Ja. Dat is wel van een verhaal. Ik zie nu voor die schouwer dat er een portret van Freddie Mercury hangt. Die is in Fanny. Ja? Sorry. Allebei dezelfde tattoo. Dus, Wat maakt hem zo bijzonder voor oog? Nou, de jaren daarna ruw gehad, rough times gehad, zeg maar. En Queen, het was wel hoog op qua muziek en alles, Bohemian Rhapsody en noem maar op, lekker meebeleren. Allemaal de Big Three, Radio Gaga, noem maar op. Dus, Dat is het mooie van muziek, hè? heerlijk, ja. Ja, maar dat muziek zich door moeilijke tijden kan slijpen. Ja. En ook ja, herinneringen natuurlijk van Queen, door eigenlijk de flop van de eeuw, oh, niet van de eeuw, maar een van de grootste science fiction flops, Flash Gordon toen dat hij het. Nu een cultfilm, toen dat hij het gewoon ja, door het gebrek aan fatsoenlijk uitgewerkte special effects is dat niet echt goed ontvangen geworden. Nee. Ik persoonlijk vond dat een leuk film, maar goed. Dat is persoonlijk. Was dat Radio Gaga, waar ook die van Flash de... Oh nee, wacht, dat was is, dat... Metropolis. Dat is de andere science fiction klassieker. Oké. Hey, en die foto achter dich, wie is dat manke met de regen in de hand? Dat is die schoenbroer. Die is zo eigenlijk. Oh, ja. Maar het is zo'n leuke foto. Ja, dat is een grappige foto, ja. Ja. Het is
een moor vol herinneringen volgens mij, of niet? Oh, joh. Mr. Mercury. Freddie Mercury, Jason, Indiana Jones. Een dingelmasker, pestmeester masker met hoge hoed. En hoe is het nou? Zien de rough times een beetje voorbij? Op zich wel, maar goed, nog 6 jaar niet eens en dergelijke. Dus. Ja, welkom to the dark side, dat heeft met mijn humor te maken. Oh ja! Welcome to the darks. Valt toch gewoon mee, denk ik, of niet? Nou, ik kan best donker humor hebben, ja. Ja? Donker. Ja, zwart is genoeg zeggen die woorden, dus.